Praise the Lord. Prijs de Heer. Thank you, Sister Michelle. Dank u, zuster. Amen. You may be seated. You have a great pastor. U hebt een geweldige voorganger. You have a great pastor. U hebt een geweldige voorganger. You're a great pastor's wife. En een geweldige echtgenote van de voorganger. They're wonderful people. Ze zijn geweldige mensen. People of God. Mensen van God. And I'm blessed to know them. En ik ben gezegend u te kennen. Amen. Amen. You're blessed. Jullie zijn gezegend. Turn to the person next to you. Kijk eens de persoon naast je aan. Say you're blessed. Je bent gezegend, zegt dat eens. Amen. Amen. Hallelujah. It's wonderful to be here. Het is geweldig hier te zijn. Again. Wel. We came a year and a half ago. 1,5 jaar geleden zijn we hier geweest. And we spent 2 weeks. We zijn 2 weken geweest. We worshiped with you. Met jullie de eredienst gedaan. We praised God with you. We hebben natuurlijk God aanbeden. We had a great time. We hebben een geweldige tijd beleefd. And y'all treated us wonderful. En jullie hebben ons geweldig behandeld. And I'm very thankful for that. En daar dank ik jullie voor. Holland is a very special place in our hearts. Holland heeft een bijzondere plaats in ons hart. Amen. Praise God. Prijs de Heer. Hallelujah. So I'm going to get into the Word of God today. Dus vanavond ga ik het woord van de Heer openen. I believe God wants to speak to us today. Ik geloof dat de Heer tot ons wil spreken vanavond. Hold on one second. Een momentje. Oh, the Bible is going to fall. De Bijbel valt mij af. Hallelujah. Turn in your Bibles. Kijk in het woord van God. To Genesis chapter 1. Naar Genesis 1. It's really easy to find. Het is makkelijk te vinden. Amen. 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 You love the Lord tonight? Houden jullie van de Heer vanavond? Amen. Amen. He's a good God. Hij is een goede God. Hallelujah. He's faithful to us. He loves us. Hij houdt van ons. Amen. Hij is trouw aan ons. You're standing for the reading of the Word. Staat voor het lezen van het woord. Amen. Starting with verse 1 of chapter 1. In vers 1, hoofdstuk 1. In the beginning, God In het begin, God created the heaven and the earth. schiep God de hemel en de aarde. And the earth was without form En de aarde was vormloos and void. en ledig. And darkness was upon the face of the deep. En duisternis lag op de vloed. And the Spirit of God moved En de geest God zweefde over de water. upon the face of the waters. En God over de water. And God said, En God zeide, let there be light. er zij licht. And there was light. En er was licht. Amen. Amen. If I can, I'll preach to you tonight. Als ik niet door jullie kan prediken, Is that okay? is dat oké? I know this is a Bible study, Ik weet dat dit een bijbelstudie is. but Pastor said for me to preach. Maar de voorganger zei dat ik moest prediken. So I want to preach about the Word of God. Dus ik wil het woord prediken. The Word of God. Het woord van God. Do you love the Word of God? Hou je van het woord van God? Let's give God some praise right now. Amen. We gaan bidden. Halleluja. Praise God. Praise God. Hallelujah. You may be seated. Je mag gaan zitten. Thank you, Brother John, for translating. Hallelujah. Hallelujah. God said, let there be light. God zei, laat er licht zijn. And there was light. En toen was er licht. He didn't have to explain it. Hij hoefde het niet uit te leggen. He just said it. Hij zei het gewoon. He just said it. Hij zei het gewoon. He didn't have to explain what light was. Hij hoefde niet uit te leggen wat licht was. Do you know what light is? Weet jij wat licht is? It's not just what it seems. Het is niet wat het lijkt. Have you ever heard of a prism? Heb je ooit gehoord van Prism? een prisma? You hold it up to the light. Dat hou je tegen het licht. And you think it's just a white light. En dan denk je dat het licht bestaat uit alleen maar wit licht. And all of a sudden, Maar dan ineens you see blue, splitst het uit in blauw, red, rood yellow, en geel. all these different Al colors die verschillende kleuren in light. in licht. And God only said, let there be light. En God zei slechts, laat er licht zijn. He didn't say anything about red. Hij zei niks van de verschillende He kleuren. didn't have to explain what all was in light. Hij hoeft niet uit te leggen wat in He licht just was. said, let there be light. Laat er licht zijn, zei hij. His word is powerful. Zijn woord is krachtig. When he speaks, Als hij spreekt, amazing things happen. wonderbaarlijke dingen gebeuren er. He doesn't
have to explain himself. Hij hoeft zichzelf niet uit te leggen. All he needs to do is speak. Hij hoeft alleen maar te zeggen. Amen. Amen. He wants to speak tonight. Hij wil vanavond spreken. Hallelujah. In verse 14 of chapter 1. Vers 14 lezen we verder. And God said, En God zei, let there be lights in the firmament laat er licht zijn van het uitspansel. of the heaven to divide the day from night. Van de hemel onderscheid te maken tussen de dag en de nacht. And let them be for signs. En dat zij dienen met aanwijzingen voor vaste tijden als dagen en jaren. And for days and years. Voor dagen en jaren. He's talking about the sun. Hij praat over de zon. And the moon. En de maan. But he didn't even call them by name. En hij heeft ze niet eens bij naam genoemd. He doesn't have to. En dat hoeft hij niet. Because his word is powerful. Want zijn woord is machtig. When he says, let there be. Als hij zegt, laat er zijn. He didn't have to explain. Hoeft hij niet uit te leggen. What the sun was made of. Waar de zon uit bestaat. He didn't have to say. Hij hoeft niet te zeggen. Let there be 74% hydrogen. Laat er 47% waterstof in zijn. And 24% helium. En 24% helium. And he didn't have to name off everything else that was in there. Hij hoeft niet alle componenten te noemen die erin zitten. He said, just let there be. Hij zegt alleen maar, laat er zijn. And there was. En dan was het er. And it was perfect. En het was perfect. When God speaks things, Als God zegt, they're perfect. dan zijn ze perfect. They're exactly the way they should Het is be. precies zoals het moet zijn. Amen? Amen. That's his word. Dat is zijn woord. His word is bigger Zijn woord is groter than we think. dan we denken. It's bigger Het is groter than what we see. dan wat we zien. We see the word. We zien het woord. Let there be. We zien later zijn. That's not powerful words. Dat zijn op zich geen krachtige woorden. To me, that's not powerful words. Voor mij persoonlijk als... But when God says it, Maar als God het zegt, worlds are formed. dan zijn er mooie werelden die gevormd worden. When God says it, Als God het zegt, anything can happen. dan kan er van alles nog wat gebeuren. He said, let there be fowls of the air. Hij zegt, later vogels zijn in de lucht. How many species of birds are there? Hoeveel verschillende soorten zijn er niet in de lucht? He didn't have to name them. Hij hoeft ze niet allemaal op te noemen. He didn't have to say they would have a beak Hij hoeft er niet stuk voor stuk op te noemen. and feathers En de veren waar ze uit bestaan. and talons. En de snavel. He didn't have to explain it En hij hoeft het niet uit te leggen. because his word is powerful. Want zijn woord is krachtig. Amen? Amen. His word is powerful. Zijn woord is krachtig. When he knew, Want hij wist. because God knows all. Want God weet alles. He knew what he wanted. Hij wist wat hij wilde. And when he said, let there be, En als hij zegt later zijn, it was. dan was het ook zo. Do you know why God cannot lie? Weet je waarom God niet kan liegen? Because everything he says happens. Want alles wat hij zegt, dat gebeurt. If God said that this radiator right here Als God tegen deze radiator zegt, is purple, is paars, would he be lying? zou hij dan liegen? No, it would be purple. Het zou paars zijn. Because when he speaks, Als hij spreekt namelijk, things change. dan verandert het. He said this floor Hij zegt deze vloer is all carpet. is allemaal tapijt. Is he lying? Zegt hij dan een leugen? No, it would be carpet. Dan is het ook tapijt. Because his word is power. Want zijn woord is His krachtig. word is power. Zijn woord is krachtig. It's bigger than what we think. Het is groter dan wat wij denken. It's greater than what we see. Het is groter dan wat we zien. That's why it's so important Daarom is het zo belangrijk to put the word of God in our hearts. om dat woord God in ons hart te doen. Put it in our hearts. Stop het in je hart. Too many people put it in their brain Te veel mensen stoppen het alleen maar in hun hersenen. and it goes nowhere. En dan gaat het nergens Put meer. it in your heart. Maar stop het in je hart. I think about the greatest sermons Ik denk aan de grote prediking that I've ever heard. die ik ooit gehoord heb. The sermons that changed my life. De prediking die mijn hart, die mijn leven veranderd hebben. And I can't tell you what they said. En ik kan je niet vertellen wat ze zeiden. I can't quote to you the sermon. Ik kan je niet het hele prediking uitspellen. But you know why it changed my life? Maar weet je, het heeft mijn hart veranderd. It wasn't because I memorized it. Ik weet niet, het is niet omdat ik het gememoriseerd heb. It's because when I heard it, Maar omdat ik het toen ik I het hoorde, opened my heart. heb ik mijn hart geopend. And I said, God, put that inside me. En toen zei ik, God, stop het in mijn hart. Well, put that inside of me, Stop God. het in mijn hart, God. And something started working inside of me. En dan begon er iets te veranderen in mijn hart. I heard the word. Dus ik hoorde het hart, het woord. And it went inside of my heart. En het ging in mijn hart. And that's when it began to move. En toen begon
begonnen te bewegen change, en te veranderen. and do things En toen dingen veranderen that I couldn't even see. die ik niet kon zien. Amen? Amen. It's like the ocean. Het is als de oceaan. You fly to the highest heights Je gaat naar de hoogste der hoogten. and get the highest powered camera you can find. En dan zoek je de grootste camera die je kunt vinden. And take a picture of the ocean. En dan neem je een foto van de oceaan. What are you going to see? Wat zie je dan? The surface. Dan zie je een vlakte. De oppervlakte. That's all you can see. Dat is alleen maar de oppervlakte die je ziet. You're not going to see the whales. Je ziet de grote walvissen niet. You're not going to see the fish. Je ziet de vissen niet. You're not going to see the beautiful creatures. Je ziet niet de mooie schepselen. All you see is the surface. Je ziet alleen maar de oppervlakte. You won't see the currents. Je ziet de stromen niet. You just see the surface. Je ziet alleen maar de oppervlakte. That's what happens with the Word of God. Dat gebeurt met het woord Gods. We see the Je surface. ziet alleen het oppervlakte. It looks so simple. Het lijkt zo eenvoudig. But underneath, Maar onder there's something moving. gebeurt iets. There's something happening. Iets beweegt. Iets gaat Underneath. heel diep. Deep beneath the Word. Heel diep in het woord. And sometimes you may not even realize. En soms realiseer je dat niet eens. You may not even know what the preacher's preaching. En je weet niet eens wat de But predik put it in spreekt. your heart. Maar stop het in je hart. Put it in your heart. Stop het in je hart. You may not understand En it. dan begrijp je het misschien niet. Have you ever read the scripture you didn't understand? Heb je ooit een schrifttekst gelezen die je niet begreep? I'm not too proud to say. Ik ben niet te trots om dat te erkennen. There's been some scriptures I didn't understand. Er zijn schriftteksten geweest die Put je it niet in your begreep. heart. Stop het in je hart. Because it's the Word of God. Het is het woord Gods. And you may not even be able to understand. En misschien ben je niet eens in staat om het te begrijpen. But it'll change you. Maar het zal je veranderen. It'll make you. Het zal je veranderen. And it'll keep you. Het zal je bouwen en het zal je bewaren. It's the Word of Het God. is het woord van God. And it's power. Het is krachtig. It's the most powerful thing in the Het world. is het allerkrachtigste in de hele wereld. It's all you need. Het is alles wat je nodig hebt. Temptation comes your way. En verleidingen komen. All you need is the Word. En je hebt alleen het woord nodig. What did Jesus say? Wat zei Jezus Christus? If you're the Son of God, Als je de zoon van God bent, turn these stones into bread. verander dan deze steen in brood. It is written. Het is geschreven, zei Jezus. Man should not live by bread alone, Mens zal niet leven bij brood alleen, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. maar van elk woord wat uit de mond Gods komt. You want to overcome temptation? Wil je verleidingen overwinnen? Get the Word of God in your heart. Stop het woord Gods in je hart. Amen. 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 It's the Amen. Word of God. Het is het woord van And God. we need it. En we hebben het nodig. It's the only way we can make Het it. is de enige manier waardoor we door dit leven komen. Too many times Te vaak I see people zie ik mensen who come to church, die naar de kerk komen, get the Holy Ghost, de Heilige Geest krijgen and months later, en wat later, they're gone. dan zijn ze weg, dan zie je ze niet meer. Why? Waarom? They didn't put the Word in their heart. Ze hebben het woord niet in hun hart laten zakken. They got a great experience, Ze hebben een geweldige ervaring gehad, but that's all it maar was. dat is alles. It's a relationship. Het is een relatie waar het om gaat. Amen? Amen. It's more than just an experience. Het is meer dan alleen een ervaring. It's an everyday thing. Het is een dagelijks gebeuren. Putting the Word in our hearts. Stop het woord in je hart. That's what gives us power. Dat geeft ons macht. That's what the Holy Ghost is. Dat is wat de Heilige Geest is. You know why we speak in tongues? Weet je waarom we in tongen spreken? Does anybody know? Weet iemand? Why God chose speaking in tongues? Waarom heeft God nou gekozen om in tongen te spreken? It's strange. Het is heel vreemd. It's weird. Het is vreemd. Why didn't God Waarom heeft God niet choose for when we got the Holy Ghost zoiets als we de Heilige Geest krijgen, that we could fly? dat we kunnen vliegen? Now wouldn't that be cool? Nou, dan zou dat niet geweldig zijn. Everybody would know. Dan zou iedereen weten. Oh, there goes the Holy Ghost people. Oh, dat is een Heilige Geest persoon. Flying to work. Die vliegt naar zijn werk. Yeah, wouldn't that be great? Zou dat niet geweldig zijn? But God chose something. Maar God heeft iets verkozen. He chose speaking in tongues. Hij heeft het spreken in tongen verkozen. But do you know why? Weet je waarom? Because there's no words Er is geen enkel woord that I could come up with waar ik dat hier kan bedenken, that I could save myself. die ik zelf kan zeggen. I could sit down Ik kan zitten and write for days. en dagen achter elkaar opschrijven. Open up the dictionary En dan het woordenboek openen. and find the best words. En de beste woorden uitzoeken. And study for weeks En weken studeren. to try to find the right words Om de goede woorden, de juiste woorden te that could vinden. save me. Die mij kunnen redden. I can't do it. Dat kan ik niet voor elkaar krijgen. Because my word Want mijn woorden
means nothing. zijn betekenisloos. My word Mijn woorden means nothing. zijn betekenisloos. When I called Matthew, Als ik Matthew bel and I said, I'm coming to Holland. en ik zeg, ik kom naar Nederland, I'll be there Monday. ik ben er maandag, Anything could have happened. dan kan er van alles nog wat gebeuren. And I might not have made it. En misschien kom ik helemaal nooit aan. Because my word means nothing. Want mijn woord betekent niks. We promise things all the time. We beloven allerlei dingen. And somehow, En soms, we can't follow through. op een of andere manier, kunnen we het toch niet realiseren. Because our word Want onze woorden means nothing. betekenen niks. But I know of a word Maar ik ken het woord that will save me. dat mij zal redden. And it's His word. En het is zijn woord. So when we are filled with the Holy Ghost, Dus als wij vervuld zijn met de Heilige Geest, we begin to speak in other tongues spreken we in andere tongen, as the Spirit zoals de Geest gives utterance. ons woorden geeft. So when we receive the Holy Dus Ghost, als we de Heilige Geest we're spreken, speaking the word of God. spreken we het woord Gods. It's God Het is God speaking through it. die door ons spreekt. It's not my Het word. zijn niet mijn woorden. Many other religions Vele andere religies will say, here, say these words. die zeggen van, zeg deze woorden op. They have it written down. Ze hebben het opgeschreven voor je. Say this, Zeg dit, and you're saved. dan ben je gered. No. Nee, zo is het. Those words won't mean anything to me. Die woorden betekenen helemaal niks voor me. His word. Zijn woorden. It's the only way. Dat is de enige manier. And so when we speak in other tongues, Dat is hoe wij spreken. it's God speaking through us. Het woord dat we spreken. That is what saves. Dat is wat ons redt. That is what gives us power. Dat is wat ons kracht geeft. That is what brings us through. Dat is wat ons It's doet. His word. Het is zijn woord. It's His word. Zijn woord. It is the only thing that matters. Het is het enige wat echt belangrijk is. It's the only thing that matters. Het is het enige wat echt belangrijk is. That's why you need to speak in tongues every day. Daarom moet je elke dag in tongen spreken. You need to speak in tongues every day. Je moet elke dag in tongen You spreken. want to overcome sin? En je wil Speak in tongues every day. zonde overwinnen, dan moet je in tongen spreken. Amen. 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 It's the word of God. Het is het woord Gods. So why in another language? Waarom in een andere taal dan? Because they would think we're crazy. Want ze denken dat we gek zijn als we dat doen. Kun je dat voorstellen? We're praying at the altar, We bidden bij het altaar and all of a sudden we start speaking in our own language, en plotseling beginnen we onze eigen taal te spreken. saying, "This is the word of En God." dan zeggen we, dit is het woord Gods. Speaking right now. Spreek het nu. It's not the word of Cody Het Price. is niet het woord van de koning, maar het woord van God. They think we're crazy. Dan denken we dat we gek They're zijn. just making it up. We denken dat we het verzinnen. When I start speaking in a language We spreken niet in een taal I've never learned, die ik niet geleerd heb. I've never practiced, Ik heb deze taal nooit geoefend. I've never studied, Ik heb deze taal nooit and all of a gestudeerd. sudden it starts coming out. En plotseling komt die taal uit de mond. That's the word of God. Nee, dat is het woord That's Gods. the power of the Dat is Spirit. de kracht van de geest. That's not Cody. Dat is niet koning. That's not you. Dat is niet jij. That's the word of God. Dat is het woord Gods. That's the Spirit Dat is zijn geest speaking through me. die door jou spreekt. That's why we speak in Dat tongues. is waarom wij in tongen spreken. And that's what's going to save us. En dat is wat ons gaat redden. The word of God. Het woord Gods It's the Holy Ghost. is de Heilige Geest. Yes, the word of God is the Holy Ghost. Het woord Gods is de Heilige Geest. The word of God is Jesus. Het woord van God is And Jezus Jesus Christus. is the Holy Ghost. En Jezus is de Heilige Geest. It's all the same. Het is allemaal hetzelfde. Amen. Amen. The word of God is so powerful. Het woord van God is zo krachtig. It's so powerful. Het is zo krachtig. So many times Zo vaak we pray for the sick bidden we voor de zieken. and nothing happens. En er gebeurt er niks. What about reading the scripture? En wat over het schrifttekst lezen. Read the scripture over somebody who is sick. We lezen een stuk schrift over iemand die ziek is. Dat hij genezen wordt. I remember a preacher. Ik herinner me een prediker. He said someone called him En iemand belde hem, zei in the hij, middle of the night midden in de nacht. and said, "Pastor, En die zei, voorganger, my son is bleeding. mijn zoon bloedt. We can't stop the bleeding. We kunnen het bloeden niet stoppen. What are we going to Wat do? gaan we doen? We've called an ambulance, We hebben al een ambulance gebeld, but he's dying. maar die komt niet. We can't stop the bleeding." We kunnen niet het bloeden stoppen. The pastor said, "Open your Bible." En de voorganger zei, op je Bijbel. He told him what scripture to go to. Hij zei wel, schrifttekst je moest He gaan. said, "Read the scripture." Lees de schrifttekst. He said, "Pastor, can't you just pray over him?" En hij zei, kunt u niet gewoon bidden door de He telefoon? said, "Read the scripture." Hij zei, nee, lees deze schrifttekst. And they read the scripture. En ze lezen de schrifttekst. He said, "I saw you En hij zei, ik zag u. when you were laying in your own blood. Toen je in je eigen bloed lag. And I said unto you, live." En ik
Ik zei het tegen mijn leven. That was what the word of God Dat said. is wat het woord God zei. And all of a sudden, Plotseling. they said, Pastor, Hij zei, voorganger, the bleeding stopped. het bloeden is gestopt. Why? Because it's the word of God. Waarom? Omdat het het woord Gods is. The word of God. Het is het woord Gods. There's power Het is krachtig. in his word. Het woord is krachtig. Amen. We need to start speaking the word We moeten het woord gaan for spreken. our family. Voor onze gezinnen. Amen. Amen. Things aren't going right. Als de dingen niet goed gaan. You ever been there? Ben je er ooit geweest in de Things situatie not going dat right? het niet goed gaat in je gezin? No, you're not. Nee. That all things Dat alle dingen work together die werken ten goede. for the good of them that love God, Voor het goede van hen die God in Jezus Christus zijn. En die geroepen zijn according to his purpose. naar zijn doel. That's the word of God. Dat is het woord Gods. Everything's going wrong. Als alles fout gaat, All things alle dingen work together for werken. good. Hey, oh, I know it's cliche. Ik weet wel dat het een beetje een gemeenplaats is. Everybody says that. Iedereen zegt dat wel. I've heard that for Ik years. heb dat zo vaak gehoord. Who cares? It's the word of God. Nee, let op, het is het woord Gods. You say the devil's trying to destroy me. De duivel probeert me te vernietigen, zeg je soms. No weapon Geen wapen that is formed against me dat tegen mij gevormd shall wordt, prosper. zal voorspoed kennen. Every tongue that rises against me En elke tong die tegen mij opstaat, in judgment, God's going to condemn it. in oordeel, God zal het veroordelen. Why? Waarom? Because it's the word of God. Want het is het woord Gods. It's the word of Het God. is het woord Gods. Start speaking the word of God over your life, Begin het woord Gods te spreken over je over your leven, children. over je kinderen. So many times. Zo vaak Does anybody know anyone weet iemand who is lost? die verloren is gegaan, of die verloren is, And you try to convince them. en je probeert ze te overtuigen, And you say, I don't know what to say. en je weet niet wat je moet zeggen. I've tried everything. Ik heb alles geprobeerd. I've tried to reach them with their emotions. Ik heb ze geprobeerd te bereiken met hun emoties. Trying to scare them into it. Ik heb ze met angst proberen te bewegen. I've done it. Ik heb het geprobeerd. Doing our best to reach them. We hebben op alle manieren het We geprobeerd. say, I don't know what else to say. En ik zeg, ik weet niet meer wat ik verder nog moet proberen. Well, God gave us over 774,000 words to say. En de Heer geeft ons 774.000 woorden te zeggen. Dat gaat niet. In the Word. In het woord, in de You Bijbel. don't have to know the words to say. Dus je moet het Bijbel kennen. It's right here. Je moet de Bijbel lezen. Er staat het. He's given it to you. Hij heeft het aan je gegeven. Amen. Amen. Hallelujah. Over 31,000 verses 31.000 versen that you can speak into somebody's life. die je in iemands leven kunt toespreken. Amen. Amen. But you say, oh, they won't accept it. Maar je zegt, ja, ze zullen het niet aannemen. They've got a barrier up. Ze gaan een muur voor je zetten. But what if there's one leak? Maar stel je dat er één scheurtje in die muur zit. Just speak the word. En jij spreekt dat woord. And if that word can find one little leak in their system, En als dat woord één klein gaatje in hun systeem kan and vinden. it can find its way into their heart, En dat uiteindelijk in hun hart terechtkomt. something will start changing. Dan gaat er iets veranderen. But you say, oh, they won't accept it. En dan zeg je, ja, maar ze zullen het niet aan accepteren. They'll think I'm crazy. Ze denken dat ik gek ben. Then it's your fault. Dan is het jouw fout. Amen. Amen. But speak the word of God. Als je het woord God spreekt, Speak it to their lives. spreek het in hun leven. If they reject it, Als ze het verwerpen, it's their fault. dan is het hun eigen fout. But if we say, Maar als ze zeggen, I can't, ik kan het niet, they'll think I'm crazy. dan denken ze dat ik gek ben. They'll make fun. Dan maken ze They'll ridicule me. dan gaan ze lachen om me. And it's on me. Dan is het mijn eigen schuld. Amen. Amen. Their life is in my hands. Hun leven is in mijn handen. When you speak the word. Maar als ik het woord spreek. I was talking to a friend the other day. Ik sprak een vriend onlangs. He's not a real close friend. Hij is niet heel intiem. I just don't know him very well. Hij is een bekende. He's a great man. Hij is een geweldige man. And he teaches Bible studies all over. En hij spreekt over het hele land. And he went to a city. En hij ging naar een stad. He hadn't been there in 30 Hij years. is er 30 jaar niet meer geweest. And he went to his favorite restaurant Hij ging naar zijn favoriete restaurant. where he used to go. Waar hij altijd naartoe ging. And he always invited people to church. En hij
nodig altijd mensen uit naar de kerk. He taught thousands of Bible studies. Hij heeft 1000 bijbelstudies gegeven. He sat down in the restaurant. En hij ging zitten in het restaurant. And the waitress saw him. En het meisje wat bediende zag hem. She had a big tray. En ze had een lamp voor zich. Of food. Met voedsel. She just dropped it. En ze liet het vallen. She said, "You." Ze zei, jij, 30 years ago. 30 jaar geleden. You taught me a Bible study. Heb jij mij een bijbelstudie gegeven? And I didn't want what you had. En ik wilde helemaal niet wat je mij gaf. But 2 years later. Maar 2 jaar later. I was at the end of my rope. Was ik aan het eind van mijn I was Latijn. ready to give up. Ik was klaar om op te geven. And I remembered what you said. En ik herinner wat je zei. And I went to a church. En ik ben naar de kerk gegaan. I got filled with the Holy Ik Ghost. ben bij het Geest gevuld. I was baptized in Jesus' Ik name. ook in Jezus' naam. And you think they don't want it, En jij denkt dat ze het niet willen. but it'll never leave them. It'll stay with them Het blijft hun bij. every day. Het zal er niet verlaten. It'll Elke stay dag. with them. The Word of God is not going to leave. Het woord God zal niet verlaten. It's going to stay right there. Het blijft in dat hart. And when they reach that end of the road, En als ze aan het eind van hun Latijn zijn. but there's nowhere else to go. Als ze nergens anders meer naartoe kunnen. There's the Word. Dan is het woord staat. Het woord krachtig woord. There's the Word Het woord staat. to bring them back. Dat hem terugbrengt. Oh, is it the Word of God? Het is het woord Gods. Don't you love the Word of God? Hou je niet van het woord Oh, it's Gods? all we need, Dat is folks. alles wat we nodig hebben. We need a revival We hebben een opwekking nodig. of the Word. Van het woord. You want God to save your family? Wil je dat God je gezin Give him the redt? Word. Geef ze het woord. You want God to save your friends? Wil je dat God je vrienden redt? Get into the Word. Geef ze het woord. Live the Word. Leef het woord. You say, well, what about them? En dan zeg je, ja, maar wat dan voor hun? First of all, you got to worry about yourself. Eerst moet je over jezelf nadenken. Because above all else, Want boven alle andere dingen I've got to be saved. moet ik gered zijn. So I put the Word of God in my heart. Dus ik zorg voor het woord van God in mijn hart. And it becomes En dan wordt het like an overflowing river. als een overvloeiende rivier. And so everywhere I go, Dus overal waar ik I'm ga, speaking the Word. spreek ik het woord. And that Word touches somebody. En het woord raakt iemand aan. They might not even want it. En misschien, But it'll get them one day. maar één dag, It'll get them one day. dat zal het hun bereiken. Everywhere I go, Alles waar ik ga, the Word of God is flowing out. dan stroomt het woord Gods uit. Touching people. Raakt mensen aan. Hey, Hey, Peter, Petrus, when walking through the streets, liep door de straat heen. in his shadow, In de schaduw van hem would just touch people. raakte mensen aan. They were sick. En dan waren ze ziek. And all of a sudden, En dan plotseling they were healed. waren ze weer genezen. That's power. Dat is kracht. He had the Word of God. Hij had het woord The Gods. Holy De Ghost. Heilige Geest. It's all the same. Het is allemaal hetzelfde. Hey man, let's put the Word of God in our heart. Laten wij het woord Gods in ons hart stoppen. We need a revival We moeten een opwekking hebben. of the love of the Word of God. Van de liefde voor het woord Gods. Fall in love with the Word of God. Word verliefd op het woord Gods. I know it's not easy Het is niet eenvoudig to sit down sometimes om te gaan zitten soms and read the Word. en het woord gaan te lezen. But let me challenge you. Maar laten we uitdagen. Don't read the Word. Lees het woord niet, Put the Word in your heart. maar stop het in je hart. I asked a friend the other day. Ik heb een vriend van me gevraagd, I said, how many chapters you read every night? hoeveel hoofdstukken lees je elke avond? He said, I read about 4 or 5. Hij zegt van nou, ik lees ongeveer 4 of 5. I said, man, that's great. Dan ik zeg van nou, dat is geweldig. I said, but try something. Maar probeer nou eens iets. Don't read 3 or 4. Lees nou niet 3 of 4, Just pray one. maar bid er 1. And tell me if you get a better result. En kijk eens of je nou een beter resultaat hebt. We read things all the time. We lezen dingen de hele tijd. It goes in and it goes right back En out. het gaat door ons hoofd heen en er weer uit. But when you pray the Word of En God, als je het bidt and you put it inside, en je stopt het in je hart, it'll never leave you. dan gaat het niet weg uit jezelf. Amen. Hey, it's good to read the Word of Het is God. goed om het woord Gods te lezen. But try praying the Word. Maar probeer het eens te bidden. Inside. Stop het in je. When we start praying En als we dan beginnen te bidden, without the Word, zonder het woord, it should go hand in hand. het moet hand in hand gaan namelijk. I'm praying. Dus ik bid, I need to pray the Word. ik moet het woord bidden. Amen. Amen. It's the Word of God. Want het gaat om het woord Gods. And if we can get it inside of En us, als we het in ons kunnen krijgen, it'll make us dan zal het ons bouwen. whatever God wants us to be. Wat God ook wil dat wij moeten zijn. It'll shape us Het zal ons vormen into what He wants us to be. in wat wij moeten zijn volgens hem. That's why we gotta listen to the preacher. Dan moeten wij luisteren naar de prediker. Amen. Amen.
Because faith Want geloof cometh by hearing. komt door het horen. And hearing En het horen by the word of van God. het woord God. Amen. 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 So when pastors preach, Dus als de voorganger spreekt, young people, somebody's trying to talk to you. en er is een jonge mens die tegen je praat, zeg je stop even. The word of God is going forward. Het woord Gods wordt I need to put it in my heart. gesproken. Ik wil het in mijn hart stoppen. We can talk after church. We kunnen na de kerk But right now, I need the word. maar ik heb het nu nodig in I mijn need hart. the word. Ik heb het nodig. I need the word. Ik heb het nodig. Amen. Amen. Oh, we need the word. Ik heb het woord nodig. Oh God, I need your word. Heer, ik heb het woord nodig. Inside of me. In mij, Heer. Flowing through me. Dat het door mij stroomt, Heer. Amen. Amen. You may not be able to understand it. En je begrijpt het misschien niet, Put it in your heart. maar stop het in je hart. And just like the ocean, En net zoals de oceaan, you might just be able to see the surface. en dan mag je misschien de oppervlak zien. Maar onderin, There's powerful things happening. There's things flowing. There's things alive sterke dingen inside of the gebeuren. word. Het leven is er. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja. God, let's Het stand. woord Gods laten staan. Hallelujah. Hallelujah. Halleluja. We need the word. We hebben het woord nodig. Amen. I pray. Hallelujah. I pray. Ik bid. God, give me a love God geeft mij een liefde. for your word. Een liefde voor uw woord. Let me fall in love Laat mij verliefd worden with your word. op uw woord. It's not a natural thing. Het is geen natuurlijk iets. In my physical body, In mijn lichaam. this flesh, Dit vlees it doesn't want the word. wil het woord van God niet. I open up the word, Maar ik doe Gods woord and open. my body goes like this. En mijn lichaam doet. Amen? Ja toch? But God, Maar God, let me kill this flesh for a minute. laat mij even dit vlees doden. Because I need the word. Want ik heb Gods woord